Ja, beste mensen, welkom bij een nieuwe vlog van Atelier Typisch Tineke. Vanaf een hele bijzondere locatie, want ik sta op het Montmartre Festival in Oosterhesselen vandaag. Dus het wordt een creatieve vlog deze, want het zit bomvol met creatieve mensen hier. Het is een schilderfestival en het is de eerste dag, het is donderdag. En het is een tweedaagse, dus morgen zijn we er ook nog. En ik ga live zitten schilderen hier. Dus op deze vlog kunnen jullie zien hoe er een typisch Drents schilderijtje ontstaat. En ik ben gekleed, haha, natuurlijk een beetje in de sfeer van de Montmartre. En ik neem jullie straks even mee naar de kerk. Het kerkje hier tegenover, we staan hier op de Brink. Daarin is een expositie. Iedereen die hier staat, vandaag zijn 40 deelnemers. Die mochten allemaal een schilderij inleveren voor de expositie in de kerk. Dus daar neem ik jullie ook zeker even mee naartoe. En hoe vinden jullie het Montmartre molentje hierachter? Hoe leuk is dat? Nou, ik sta er dus naast de molen. Leuk plekje en we hebben tot nu toe nog best oké weer. Het is droog en nou, ik ga jullie laten zien wat het gaat worden vandaag. Het wordt uiteraard weer, zoals jullie van mij weten, een geheel intuïtief verhaal. Want ik had geen plan, behalve dan dat het over Drenthe moest gaan. En ik had zoiets, het is een Drentse fietsvierdaagse. En die Drentse fietsvierdaagse komt hier dus langs. En daar verwachten we wat bezoekers van. Er zijn al de nodige mensen hier. En vandaar dat het thema Drenthe is. En daar heb ik al een beetje voorwerk voor gedaan. Want ik heb thuis al even wat plaatjes geknipt uit de folder van het Drentse landschap. Dat foldertje heb ik helemaal uit elkaar gescheurd. En die heb ik al even op een canvasje geplakt op een canvasbord. Het is een houten paneel waar ik mee werk van Pintura. Te verkrijgen bij Van Beek Art. 50 bij 50. En nou, we gaan zien wat het wordt. Geniet van het schilderwerk en geniet ook vooral van de vlog daarna. Want ik neem jullie mee over de markt. Zodat jullie even goed kunnen kijken. Nou, tot later! Hij zei, Giel.
Zo mensen, het is bijna voorbij, het Schildersfestival in Oosterhessela. Ik heb mij kostelijk vermaakt en het was hier fantastisch. En ondanks een klein buitje, nou, het stelde niet echt heel veel voor, hebben we ook nog gelukkig nog zon gehad vandaag. En ja, het was superleuk, zo'n Schildersfestival met al die schilders, met al die verschillende ja, technieken, kwaliteiten, de grote variëteit en de grote variëteit in types mensen ook. Hartstikke leuk. Dus geniet van het afterfilmpje. En ik heb 2 schilderijen gemaakt. Eentje van het 50 schilderijen project en één grote 80x80 3D. Die is nog niet helemaal af, maar die ga ik verder thuis in mijn atelier afmaken. En daar zal ik vast nog wel even een keer iets van laten zien. Maar hoe dan ook, ik zeg au revoir en tot volgend jaar hier in Oosterhessela. Dan moet je zeker komen kijken. Ja, beste mensen, hier vanuit het atelier ook nog eventjes een kleine update wat betreft de markten waar ik nog sta met mijn sieraden. Want ik dacht, het is de maand augustus en ik heb hem helemaal volgepland, maar ik moet jullie wel even melden waar ik ben natuurlijk. Ik start zaterdag 3 augustus in Sparendam. Dus voor de mensen in het westen van het land, kom even kijken. Ja, de oudste kunstmarkt van Nederland, dat is in Sparendam in de Westkolk. Hartstikke leuk plekje. Altijd ontzettende gezellige mensen ook allemaal daar. Dus daar heb ik helemaal zin in. Dan ga ik zondag 11 augustus naar Wezep. Wezep hier in Drenthe. Want je hebt Wezep en Wezep. Dit is de Wezep en het is in Drenthe. Dus daar ben ik zondag 11 augustus. Dan ga ik door naar Doetinchem. Doetinchem in de Achterhoek. Even een stukje terug naar waar ik heel lang gewoond heb. In de Achterhoek met veel liefde. En ik ga naar Doetinchem en ik sta er midden in het centrum op het Simonsplein. Zondag 18 augustus. Dus zoek me daar ook even op. En dan maak ik mij op voor een lang weekend in Ootmarsum. Intussen gaat mijn hondje blaffen. Dan moet ik even kijken welke dagen. 23, 24 en 25 augustus ben ik in Ootmarsum. Dus wil je een mooie kunstmarkt zien? Het is de moeite waard om er speciaal voor naartoe te rijden. 225 kramen en pagodententen en het hele stadje staat bomvol
met internationale kunstenaars. En het is altijd een feest om daar te zijn, mensen. Ik heb er nu al zin in. En ik ben ook druk bezig met de voorbereiding. Want daar wordt natuurlijk een boel mensen worden daar verwacht. En ja, ik weet gewoon dat ik daar een goede voorraad bij moet hebben. En dat heb ik natuurlijk ook. Dus kom even kijken in Oud-Marsum. Ik neem er een heleboel nieuwe sieraden mee. Dus wees welkom. Wil je nog meer van me weten? Kijk even op mijn website www.ateliertypischtineke.nl. Daar staat sowieso het kopje kunstmarkten. Als je dit even niet gevolgd hebt, dan kun je dat even helemaal nakijken waar ik allemaal nog sta dit seizoen. Ik ga door tot en met oktober en ik sta bijna ieder weekend wel ergens in het land. Dus misschien wel bij jou in de buurt. Kijk het even na en op mijn website vind je ook allerlei modellen die je bij mij kan bestellen. Het is geen webwinkel, maar er staan heel veel modellen op die je in alle kleuren bij mij kunt bestellen. Goed mensen, dit was het even. Korte update vanuit mijn atelier in Elp. En ik ga gauw weer verder, want ik heb nog een heleboel te doen. Dag mensen! Hallo. Hallo. Oh, dit was een kleurrijk dingetje. Ja. Ja, je moet af en toe iets uitproberen. Ja, dat doe ik ook. Ik hou ervan. Juist dingen uitproberen. Ja. Juist leuk toch? Ja. En vooral hier. Van echt iets serieus. Dat zie ik hier nog niet doen. Nee, ik probeer ook van alles hoor. Ja, krijg je een grappig effect. Leuk. We moeten wel dezelfde klusjes gebruiken, ongeveer. Ja, nee, dat snap ik. Maar goed, wie ben ik? Ach ja. Nou, het wordt wat. Het wordt, dat hoop ik wel. Succes! Mooi.
Hallo. Jawel hoor. Ja, kijk maar even hoor. Maar volgens mij is het allemaal wel oké okay, hoor. Oh, oké. Okay. Ben je met de ja. Zijn de en jullie zijn ook live bezig? Oh ja. Ja. Dat muisje, hoe schattig is dat? Nou, moet ik eigenlijk deze in wegpakken, hè? Nou, nee, dat hoeft toch niet? Je mag toch laten zien dat je het ergens van... Dan zie je ook hoe goed het erop lijkt. Nou. Ja, dat wordt zeker zo. Oh, nou ja. Dan, En daar de tulpen of de... Ja, tulpen. Ja. En hier komt helemaal zo'n lijst ermee, hè? Oh ja, dat heb je afgetekend. Ja. Oh ja, dat zag ik bij een van je andere werken ook daar. Dat je het ook inderdaad met een lijst werkt zo. Ja. Ja, maar ook die andere. Even over je schouder mee kijken. Hoor. Ja, dat mag hè. Klein beetje voorbereid deze keer hè. Ja, heb je voorgetekend? Ja, het is eigenlijk een beetje, je moet eigenlijk kijken en dan... Ja, sketchen. Urban sketching hè. Urban sketching. Ja, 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 dan ja, moet je eigenlijk schilderen of tekenen wat je ziet. Dat ja. Mij dan een beetje... Oh, wauw. Mooi. De zonnebloemen van Van Gogh. Van Alexander Fedorov. Ja. Oh, je schildert de rode kool. De kool. Ik schilder een uitgegrote detail van de kool. Echt helemaal leuk. Pas op. Die ook? Ja, dat is er ook één. Ja, oh, leuk. Maar niet per se uit deze hoor. Ik heb een foto van een andere kool. Oh ja, ik zie het. Gemaakt, met een doorsnee. Oh, ja, daar heb je ook al die kleurtjes van de kool. Ja. Nou ja, ik ga proberen te zoeken, want het is niet te doen eigenlijk. Dit was mijn eigen kool. Van een tijdje geleden, waardoor ik dacht, oh wat leuk om daar wat mee te doen. Dus dit is deze. Oh ja, maar die klopt wel aardig. Maar de kleuren... Nee, dat ga ik niet nee de kleuren komen, maar dat komt nog hè. Laagjes hè, laagjes. Ja, nee, laagjes. Ik, ja. Ik heb alle lichten aangekomen. Dit heb ik allemaal roze gemaakt. Ja, ja, maar dat heb ik ook van de Thank you.
Morgen.
ik kan het vinden, hè?